toen, al, sinds, voordat, nadat, totdat, terwijl, zolang, zodra. Oké, hallo Dutchies to be. Welkom. Ik voel me vandaag heel muzikaal. Alleen, ja, lukt het niet helemaal met echt een pakkende songtekst schrijven. Dus ga ik vandaag maar geen liedjes schrijven, maar jullie weer lesgeven. Conjunctiewoorden van bijzinnen. Misschien je ergste nachtmerrie. Nou ja, misschien na de het of het woordje er, maar vaak wel een soort nachtmerrie, de bijzin, voor veel studenten. Behalve als je al Duits kent, want in het Duits heb je dezelfde structuur. Vandaag dus 9 conjunctiewoorden in de categorie tijd. Er zijn heel veel conjunctiewoorden, dus ik wil ze onderverdelen in verschillende categorieën. Begin januari heb ik al een video geüpload over de structuur van bijzinnen. Dus in deze video ga ik niet veel uitleg geven over de structuur. Dus als je dat eerst wilt leren, dan moet je hier klikken en deze video in de wachtrij houden. En ik heb ook een video gemaakt over hoofdzinnen. Als je die ook wilt kijken, dan moet je ook hier klikken. En nog steeds deze video in de wachtrij houden natuurlijk. 9 conjunctiewoorden. Ik heb ze al alle 9 genoemd in mijn liedje, soort van. 2 conjunctiewoorden, namelijk als en toen, heb ik ook al besproken in mijn eerdere video. En als kan in 2 verschillende contexten gebruikt worden. 1 voor een tijd, zoals in deze video, wat we hier gaan doen. En dat is dan een soort wanneer, when. En eentje voor een hypothetische gebeurtenis. Dat is te vergelijken met if. Maar die gaan wij dus niet doen vandaag. Laten we beginnen weer eerst met toen. Ja, laten we beginnen met toen. Toen gebruik je om iets te vertellen over het verleden. Alleen dan. Dus het is eigenlijk when, van het Engelse when, in the past. In de verleden tijd. Een voorbeeld. Toen ik jong was, wilde ik stewardess worden. Dit is dus een zin in het imperfecte, in de verleden tijd. When I was young, I wanted to be a stewardess. Or to become a stewardess. Hier zie je dat de zin met toen, en de bijzin dus, op plek 1 staat. Eerst deze zin. En daarna komt een andere zin. En dat is een hoofdzin. En samen zijn zij ook één grote zin natuurlijk. En kort nog een keer over de structuur daarvan. Als je een zin hebt, dan kan die bestaan uit verschillende soorten zinnen. Maar het belangrijkste is dat altijd het werkwoord van de hele zin, het vervoegde werkwoord, op plek 2 staat. Dus de bijzin, toen ik jong was, is nummer 1 van de hele zin. En dan het werkwoord wilde. En dan het subject ik, stewardess worden. Dus kort is dit de uitleg. Als dat nog niet genoeg is, ga dan dus naar de vorige video over de bijzinnen of naar de video over de hoofdzinnen, waarin ik dit principe heel uitgebreid uitleg. En je ziet dus dat toen ik jong was, dat is een bijzin en daarin staat dus juist het werkwoord op de laatste plek. Toen ik jong was. Je kunt ze ook omdraaien. Ik wilde stewardess worden toen ik jong was. Maar het klinkt natuurlijker om te beginnen met toen ik jong was, omdat hier de nadruk op ligt in de hele zin. Oké, als. Als is een conjunctiewoord voor nu of de toekomst. We kunnen nu
de rollen omdraaien. Ik ben nu weer Kim. Hallo, ik ben Kim. En ik zeg tegen mijn moeder: als ik later groot ben, wil ik stewardess worden. Oké, that sounds so awful. Oké, sorry. Vandaag kan ik niet zingen en ook niet acteren. En toch ga ik dit beeldmateriaal gebruiken. Dit is vaak wat kinderen zeggen. When I'm older, I want to become a stewardess. Not that every kid says this. I did. Dus je zegt iets over de toekomst. En dit kan in een zin in de tegenwoordige tijd. Als ik later groot ben. Want het impliceert groot, ouder, toekomst. Nummer 3 is sinds. Ik zal een voorbeeld geven. Sinds ik video's op YouTube zet, kan ik meer studenten over de hele wereld Nederlands leren. Dus dit is te vergelijken met since. Since I'm uploading videos on YouTube, I can teach Dutch to a lot more students all over the world. Since betekent alleen iets met tijd en niet het Engelse since dat je soms kunt gebruiken in plaats van because. Dan krijgen we voordat, nadat en totdat. Een voorbeeld met voordat. Voordat we kunnen koken, moeten we eerst boodschappen doen. Dit zegt iets over de toekomst. Misschien is het niet zo heel ver in de toekomst, maar het is iets in de toekomst. Maar je kunt voordat ook gebruiken om iets te vertellen over een gebeurtenis in het verleden. Voordat we konden koken, moesten we eerst boodschappen doen. Het geeft een sequentie aan. Als je hier een tijdlijn hebt en even denken, hoe ga je naar voren? Ja. En hier is het nu. En dan heb je hier een actie in de tijd en daar. En voordat is hier, namelijk koken. En boodschappen doen is hier. Dus nu boodschappen en dan koken. Met nadat is het andersom. Bijvoorbeeld, nadat we boodschappen hebben gedaan, kunnen we koken. Ik ben weer hier. Hier, nadat we boodschappen hebben gedaan. Hier kunnen we koken. Deze zin is in het perfectum, want dit moet je eerst doen en dat moet klaar zijn. En dat doe je met het perfectum. Als je daar meer over wilt leren, dan kun je hier klikken, want ik heb daar ook een video over gemaakt. En natuurlijk kun je ook dit helemaal in het verleden zetten. Bijvoorbeeld gisteren, nadat we boodschappen hadden gedaan, konden we koken. Eerst nadat met het pluskwamperfectum en vervolgens de volgende zin in het imperfectum. Oké, dus voordat kun je vergelijken met before en nadat kun je vergelijken met after. Nu gaan we naar totdat. En een voorbeeld is, we blijven op het strand totdat de zon ondergaat. We will be staying here on the beach until the sun goes down. En dan gaan we naar huis en slapen. Oké, de laatste 3. Eerst terwijl. Terwijl ik deze les opneem, ligt mijn kat te slapen. Terwijl is while. 2 dingen op hetzelfde moment. Tegelijkertijd. En dat kan nu zijn of vroeger. Dus het kan ook zijn, terwijl ik gisteren de video maakte, sliep mijn kat lekker op zijn toren. Ik weet niet meer wat ik zei, maar terwijl ik de video maakte, sliep mijn kat. Dan zodra. Zodra ik klaar ben met het filmen, ga ik de video editen. Dus zodra is vergelijkbaar met as soon as.
Dan de laatste, zolang. Als je nou iets heel romantisch en ook cheesy wilt zeggen tegen jouw partner. Zolang ik leef, blijf ik altijd van je houden. As long as I'm living, I will keep loving you forever and ever and always and ever and always and always. Dus zolang is vanaf nu tot het einde van iets waar je de conditie voor stelt. In dit geval van nu tot mijn dood. Ik kan ook zeggen, zolang ik genoeg geld heb, drink ik elke avond champagne. En misschien is dat morgen al wel weer over en ben ik failliet. Geen idee. Dit waren dus de 9 conjunctiewoorden. Als je deze video leuk vond of behulpzaam vond, geef het dan een duimpje. Thumbs up. En als je denkt dat andere studenten ook baat kunnen hebben bij mijn video's, deel ze. Deel ze, zodat ik zoveel mogelijk studenten kan helpen. Ik hoop jullie heel gauw weer te zien en een heel fijne dag. Zo, blijf jij maar lekker slapen, hè, Veggie?